Een van de mannen die het net mij docht is de 61-jarige Sije van der Veen van Zwergerbosk. Hij is vanmorgen uitgenodigd in de Jester, het dorpshuis van Twiezerheide, maar Van der Veen gaat net. Nou, omdat ze mijn zoon draait in Nederland DNA aan had. En dat leidt wel in de databank. Dus ze hadden het van uw hele familie wel. Justitie zei van ja, dat is vernietigend, dat is er niet meer. Ja, dat leeuw ik niet. Dat had toen zoveel centen gekost en dat is altijd makkelijk om dat te houden. Dat het bloot was. De zoon dat Van der Veen het had is Bart. Hij wie een van de aaismieters in de sporthal van Kolm. Daar doen een verluchtingsjoen over een nieuw asielziekerscentrum vol Slijn uit de Hoorn. Bart moest naar DNA-oostingen en had dat deze week Werdingen. Zijn heid bloot liek wel Zwegerien. Ben je al net benauwd dat mensen denken van nou, meneer Van der Veen, die docht net mij, die had wat te verbergen? Nou ja, misschien denken mensen dat wel. Dat denk ik wel, ja. Er gewoon mensen die dat wel denken. Maar ja, dat is net zo. Dus ik ga niet eerder verbergen. Justitie wil via DNA van een familie de man opsporen die Marianne Vaatsa 13 jaar bij Vinkleerster verkracht en vermoorden had. De opkomst is heeg, de sociale druk in het dorp om mij te dwan is grut. Ja, iedereen juist verloren. Dus, die druk die is groot en diegene die steekt al waar ik aan. Dan mag het wel doen, weet ik het. En dan mag het naar door. Zeuren een hele prot in waarom. Viel jou die druk net? Nee, daar wil ik me net aan storen. Want de andere mensen gaan goed de tas aan. En nee, ik ga mijn eigen idee erop.